Soms als je eenzaam bent en diepe dalen kent, laat je verdriet dan even vrij en lucht je hart bij mij. Veeg dan je tranen vlug, denk aan momenten terug waarop we lachten met elkaar. Al valt het eventjes zwaar. Als het tegen zit, je ogen niet meer stralen als het leeg is om je heen. Weet dan dat wij de storm doorstaan, samen kunnen wij de wereld aan. Je heen gebaat en alles in mij dat jou vertrouwt. Soms als je somber bent, even geen uitweg kent, je niet meer weet waar je moet gaan, zal ik er voor je staan. Maar bloot, hou je voor mij niet groot. Ik wil weer lachen met elkaar, al valt het eventjes zwaar. Als het tegen zit, je ogen niet meer stralen als het soms leeg is om je heen. Oh ja, sorry. Mondkapje vergeten. Ja, ik kom met openbaar vervoer. Dus ja, mondkapje verplicht. Ja, hallo. Ik ga een soort van dialoog doen over eenzaamheid. Eenzaamheid bij ouderen. En bij gehandicapten. Eenzaamheid. Bij ouderen hoor je steeds dat ze het vaker zeggen. Ik voel me zo eenzaam en zo alleen. Dit probleem was voor de corona ook al aanwezig hoor. Tijdens deze periode was het voor hun zo zwaar dat ze geen visite meer mochten ontvangen. Geen kinderen, geen kleinkinderen. Soms in sommige schijnende gevallen mochten ze hun partner niet meer zien. Gelukkig is op dit moment de corona beteugeld, zoals Mark Rutte zei laatst. Zodat er wel bezoek mag komen. Voorlopig 1 vaste bezoeker per ouderen. Maar vanaf 15 juni mag er meer bezoek komen bij de ouderen. Maar laten we de vergeten groep ook benoemen. Dat zijn de gehandicapten, zowel verstandelijk als lichamelijke. Die zitten in hetzelfde schuitje als de ouderen. En ik kan persoonlijk uit eigen ervaring spreken. Want ik hoor bij die verstandelijke gehandicapten. En je hoort eerst dat je geen bezoek meer mag krijgen. Geen familie. Niet meer op bezoek mag komen. En vooral in deze tijd was het toen moeilijk. Je hoort dan ook in één keer dat je niet meer naar de winkels mag. En dan komt het vervelendste.
Je hoort, je mag niet meer werken. En het is net als de grond, Bob, onder je grond, onder je voeten wegzakt. Uiteindelijk heb ik zelf 2 maanden bij huis gezeten. Dat was geen pretje, dat kan ik jou vertellen. Wel onderhield ik contact door middel van beeldbellen, Facebook, met mijn familie en met mijn vrienden. Dat was wel fijn, kan ik je u vertellen. Maar het is niet persoonlijk. Sinds 2 weken ben ik weer aan het werk. Dat was weer fijn. En ik mag 1 keer in de week weer naar de supermarkt. Dat was ook wel weer fijn. 1 keer in de week bezoek ontvangen. Dat was ook wel weer heerlijk. En zaterdagen mag mijn vriendin weer bij me langskomen. Vanaf 15 juni mag ik weer bezoek ontvangen. Dus daar wil ik op het einde jou en u nog een boodschap meegeven. Denk goed om elkaar. En vooral aan de ouderen en de gehandicapten. Ga vaker langs je opa en of je oma, je vader of je moeder in het verpleeghuis. Of ga langs je gehandicapte broer of zus, zoon of dochter. Stuur ze een kaartje of een leuk cadeautje, vinden ze leuk. Dan heb ik nog een heel goede boodschap. Blijf gezond, hou je aan de corona-afspraken. Samen krijgen we de corona onder controle. En dan gaan er steeds meer deuren voor ons open. Ten slotte wil ik nog een gedichtje doen. Een gedichtje over corona. Corona, COVID-19. Virus dat jij bent, wat niemand kent. Er is een tijd van komen, maar je zult ons landje vergaan. Ik geef mijn hand, maar niet meer aan de jouwe. Ik geef mijn hoest, niet meer aan de jouwe. Ik neem de ontsmettingszeep, dat jij als virus niet weet. Ik neem de afstand, de 1,5 meter, waarmee je ons niet hebt in jouw greep. Met mijn hand blijf ik uit mijn gezicht. Zo help jij mij niet met je lelijke hoest om zeep. We krijgen jou klein. We doen je pijn. Kom, we gaan er weer tegenaan. Nee, we laten ons niet verslaan. De tegenslag, dat kan gebeuren. Maar dan zie je ons niet treuren. We starten weer van vooraf aan. Je kunt ons niet het veld uitslaan. We gaan er fris weer tegenaan. En komen toch weer bovenaan. Er zijn van die dagen, dan zit het niet mee. Er zijn van die dagen, dan zeg je o jee. Dan zit alles tegen, niets gaat er goed. Zit niet in de put, verlies niet de moed. Kom, we gaan er weer tegenaan. Nee, we laten ons niet verslaan. Tegenslag, dat kan gebeuren. Maar dan zie je ons niet treuren. We starten weer van vooraf aan. Je kunt ons niet het veld uitslaan. We gaan er fris weer tegenaan. En komen toch weer bovenaan. Heb je verloren? Nou, dat is niet fijn. Je gaat door een dal. Dat is nog geen refijn. Zo zwaar het probleem niet, waar je nou tilt. Het gaat een stuk beter, als je maar wilt. Kom, we gaan er weer tegenaan. Nee, we laten ons niet verslaan. Tegenslag, dat kan gebeuren. Maar dan zie je ons niet treuren. We starten weer van vooraf aan. Je kunt ons niet het veld uitslaan. We gaan er fris weer tegenaan. En komen toch weer. Heb je verloren? Verlies niet de moed. Geloof in jezelf. Dan komt het weer goed. Al zit er soms tegen. Keer op keer. Zit daarom niet bij de banken neer. Kom, we gaan er weer tegenaan. Nee, we laten ons niet verslaan. Tegenslag, dat kan gebeuren. Maar dan zie je.
je kunt ons niet het veld uitslaan. We gaan en vrees weer tegenaan en komen toch weer bovenaan. En komen toch weer bovenaan en komen toch.